We zitten in Eindhoven. In het huis waar ik woon, waar ik werk, waar ik ook veel van mijn kunst heb opgeslagen. En waar ik nog altijd dus met kunst bezig ben. Ik werk met beeld en geluid en bij voorkeur met die beide samen. Ik ben nu ongeveer 60 jaar kunstenaar. Een soort van compositie die komt hier in deze kleine versterkertjes, staat op mp3's. Zijn kleine stukje fracties van pianomelodieën. En die pianomelodieën die zijn achter elkaar gezet op een mp3 met ruimte daartussen. En die worden over elkaar heen gespeeld en daardoor schuiven ze steeds. Dus je krijgt steeds nooit hetzelfde. Die witte konische dingen die zijn een klein versterkertje en er zit een lampje in. Ik ben begonnen met schilderen. Ik heb natuurlijk getekend, zoals elke beeldkunstenaar. Ik heb zo ongeveer 270 snareninstallaties gemaakt op verschillende plekken overal in de wereld. Wat je in beeld kunt doen en wat ik tegenkom als aanleiding en iets, dat doe ik. Ja. En wat ik in geluid kan doen, dat doe ik. In 1963 werd Panhuizen directeur van Kunstacademie Vredeman de Vries in Ljouwert. Hij pakt het likwas op een heel andere wijze aan als zijn voorgangers. Zo wil hij docenten aannemen die de studenten graag hebben willen. En ik ben daar 2 jaar gebleven. Het ene jaar ging dat zowel goed met mijn bestuur, maar ook vooral met de studenten. En het tweede jaar kreeg ik een andere voorzitter van dat bestuur. En die zag het helemaal niet zitten. Die wilde mij ook wel vertellen wat ik moest doen. En toen heb ik gezegd, als je dat wil, zo, want die wil dat doen zoals jij dat wilde, dan moet je dat maar doen, maar zonder mij. En toen ben ik weggegaan. Maar dat heeft tot gevolg gehad dat alle studenten van die academie weggegaan zijn. En op termijn heeft dat ertoe geleid dat die academie, wat ik heel jammer vind, niet meer bestaat. Ik vond het een hele leuke school. Ik vond die studenten ook heel ijverig en betrokken. En eigenlijk vond ik Friesland een provincie die ik eigenlijk ideaal vond voor kunstenaars. Om zich de hele mentaliteit, om zich daar te ontwikkelen. En, maar het heeft niet zo mogen zijn. Van dat moment af werd Paul Panhuizen de spil van de saneerde Bende van de Blauwe Hand. Een kunstenaarscollectief die tentoonstelling organiseert dat Eltsin Ian oer praat. Panhuizen had likwas nog heel tijd zijn bedenkings over de affaire met de Vredeman de Vries Academie. Friesland wie nevens hem doet nog net klaar voor een kunstacademie. En het was een hele moeilijke situatie. Het was niet eenvoudig om in die provincie een kunstopleiding op te zetten die kon aansluiten bij wat er in de wereld allemaal gebeurde. Friesland was redelijk geïsoleerd, dat was ook zo. We zijn hier in Museum de Pont in Tilburg. En daar worden mijn werken, die gebaseerd zijn op sudokus, getoond in de projectzaal. En er is gelijktijdig een andere tentoonstelling van Ai Weiwei. Daar komen zeer veel mensen op af, jazeker. En daar profiteert u natuurlijk weer van. Misschien, ja. Misschien profiteert hij ook van mij, ik weet het niet. Nou, deze werken zijn allemaal gebaseerd op sudokus. De ene sudoku bepaalt
de vormen, de andere bepaalt de kleuren. En dan heb ik daarna geluid, opname, composities gemaakt. Daar zit diezelfde serie getallen, is gebaseerd op kleine stukjes pianomuziek die ik opgenomen heb en waaruit die compositie is opgebouwd. Dit is de visuele compositie en daarboven is dan de auditieve compositie. Nog voor de zomer krijgt Panhuizen de Gerrit Benneprijs uitreikt. Wanneer, dat is nog net bekend. Dat er eer nog weer eens in verband gebracht wordt zomaar Friesland, hier de kunstenaar niet dacht. Ik dacht toen, ik kom nooit meer op een of andere manier in Friesland terug. Daar heb ik het nu ook, ja, van de ene kant goed willen doen, maar ook verbruikt. Voelt dat dan nou als een soort rechtvaardiging? Nou, niet direct als een rechtvaardiging, maar het is natuurlijk wel plezierig. Het is ook wel plezierig dat je merkt dat er toch mensen zijn in Friesland die moeten denken dat het belangrijk was dat het indertijd is gebeurd. En dat gevoel, dat is heel positief. Wat voor plannen heeft u nog? Nou, ik ga gewoon door waarmee ik bezig ben. Dat is waar ik eigenlijk voor leef. Ik maak het om mijzelf te ontwikkelen. En dat is heel merkwaardig met kunst. Ik ben nu 77 en ik ben nog steeds mij aan het ontwikkelen. Ik krijg nog steeds dingen die ik tegenkom waar ik van denk, oh, dat wist ik nog niet, dat heb ik nog niet zo gezien. En dat is heel boeiend.